Ja, Daniel van Kaam, onlangs spraken we bij je onofficieel debuut. Nu gefeliciteerd met je officieel debuut voor het eerste elftal van FC Groningen. Ja, dank u wel. Dank u wel. Ja, het is altijd mooi. Ja. Ja. Was je zenuwachtig toen je erin moest? Nou, eigenlijk niet. Ik, in het veld is altijd de zenuwen weg. In de bus had ik nog wel wat zenuwen. Dan denk je van, ja, het kan vandaag gaan gebeuren. Maar eenmaal dat ik wist dat ik erin kwam, ja, had ik wel vertrouwen dat dat goed zou komen. Ja. Ja, op een gegeven moment zegt de trainer tegen je van Daniel warm lopen. Maar denk je dan van, hey, daar ben je opgewonden van, het kan wel eens gebeuren vanavond? Ja, de vorige keer was het ook. Toen zat ik op de bank bij Twente bij de beker. En toen helaas kwam ik er dan niet in. Maar ja, toen de trainer zei dat ik moest warmlopen, dacht ik wel van, ja, het zou vandaag wel kunnen gebeuren, ja. Het gaat wel snel met jou nu, hè? Ja, de laatste tijd speel ik mijn wedstrijden bij Jong natuurlijk. En nu laatste tijd ook een paar keer meegetraind met het eerste. En een aantal oefenwedstrijden gespeeld met het eerste. En nu dus mijn debuut, dus dat is, ja, gaat goed, ja. Hoe zit jij in de eerste helft op de bank naar die wedstrijd te kijken? Want ja, het was een slechte wedstrijd, hè? Ja, eerste helft. Eigenlijk was er niet zo heel veel aan de hand qua kansen van ADO. En er was één keer de counter bij van ADO, was een slechte restverdediging bij ons, zeg maar. Maar dan een heel slap moment van verdedigen, zeg maar, bij elke Jattie en die dan voor kon geven. Wij nog een aantal kansjes, maar dat was ook nog te weinig. Moesten meer voetballen, denk ik, van achteruit. Dus dat kon wel beter, ja. Ja, maar die goal die kwam gewoon uit de niets eigenlijk, hè? Ja, precies. Ja, wat ik zei. Dat was onnodig. Misschien wat te slap verdedigd. En je weet dat elke Jattie technisch vaardig is en beslissend kan zijn voor ADO. En ik denk dat het juist dan op die persoon dat je dan kort op moet zitten, ja. Wat zei de trainer in de rust tegen jullie? Nou, wat ik ook zei, in principe was er niet zoveel aan de hand. Ook gewoon voetballend niet zag je dat hun dat niet zo ver kwamen bij ons doel. Alleen je ziet gewoon bepaalde details die een wedstrijd bepalen en dat zie je ook weer. Dus als je dan 1-0 achterkomt, loop je weer achter de feiten aan. Dus dan is het gewoon weer moeilijk om terug te komen, ja. Als je naar kijkt de tweede helft, de meeste schoten en de gevaarlijkste schoten op doel waren toch van FC Groningen? Ja, precies. Misschien is het ook, we weten dat we in een neerwaartse spiraal zitten en dan zitten gewoon dingen tegen. En dan is het gewoon jammer dat die ballen dan niet invliegen, ja. En dan de 72e minuut, je komt erin. Wat zei de trainer tegen jou? Hij zei, geniet ervan, succes en doe je ding. Hij zei, dat ik het breed moest houden met het veld. Want we wilden dan via Uriel Antuna en via mij dan zeg maar meer voorzetten krijgen vanuit de zijkant. Zodat we meer dreiging hadden. Want we moesten wat doen natuurlijk, omdat we 1-0 achter stonden. Dus dat was de opdracht eigenlijk voor mij. En hoe kijk je terug op je debuut? Een paar ballen gingen wat mis. En dacht ik van, ja, kut. Want je wil natuurlijk alles goed doen. Maar ik denk dat ik altijd tevreden kan zijn met de debuut. Dus niet echt dat ik iets negatiefs heb gedaan of zo. En natuurlijk wil je beslissend zijn voor het team. Maar ja, ik kan niet alles hebben natuurlijk. En kreeg je veel steun van de medespelers ook van tevoren? Ja, zeker. Ze pepten gewoon allemaal op. Toen ze zagen dat ik erin kwam, werd ze gewoon succes. En dat was mooi om te horen. Dit smaakt naar meer, hè, nu? Ja, zeker. Tuurlijk. Dit is een begin. En ik hoop gewoon dat er meer komt, ja. En dan wel in een winnend FC Groningen natuurlijk. Ja, tuurlijk. Je hoopt gewoon dat je ploeg wint. En vandaag gewoon niet gelukt. En dan hoop ik dat het in de toekomst wel gaat gebeuren, ja. Dankjewel, jongen.